Een appartement in de Burgstraat in de binnenstad van Nijmegen stond in de nacht van donderdag op vrijdag in lichterlaaien. Bewoners uit het pand roken brand en gingen op onderzoek uit. Ze kwamen hun medebewoner gewond tegen bij het appartement dat in brand stond, tilden hem naar buiten en belden de brandweer. De man is per ambulance naar het ziekenhuis overgebracht. Tijdens het blussen zocht de brandweer naar andere bewoners die nog in het pand waren. Een vrouw die pal boven de brand lag te slapen, hielpen ze ongedeerd naar buiten. Het afgebrande appartement is onbewoonbaar verklaard. Hoe de brand heeft kunnen ontstaan, wordt nog onderzocht door de brandweer. De winkel onder het pand heeft last van het lekkende bluswater, maar de exacte schade is onbekend.